zijn vader dood was. Ja, dat zegt tegen hetzelfde zijn gevoel over dit paard. De meeste kaarten blikken uit op bepaalde onderdelen, maar het lokstelt in de eerste kant echt alles. Wat een speciaal paard. Een toonloze energie, fantastische bewegingen en de wil om te presteren. Hij is pas 8 jaar en hij zal ongetwijfeld doorgroeien naar het allerhoogste niveau. Dit jaar wordt rustig wat uitgebracht in de wedstrijden op Pries en George niveau. En Edward, ja, we weten het allemaal, hij heeft maar liefst 6 nakomelingen van de dronkeners Totilas op stal staan. Totilas, dat is de naam van dit paard. Geboren uit de Nederlandse Surveyhal en daarachter Don Schufro. Een fantastische teken, een fantastisch paard. Deze dwarsstotel jongens, gereden door Edward Gal.
Ja, echt. Ja, Edward van is opgelet. En deze Roos Total US, die zal ongetwijfeld tot heel een keer weer het applaus horen. Dames en heren, Toti was Circle Hall, Dolce-Vrouw, wat een droomafsluit van de wedstrijd. En Edward was verteld ja, terecht het applaus, want wat hebben we genoten van deze Total US, gereden door Edward van. Maar we zijn weer op de kant, we hebben fantastische combinaties vandaag. Vanavond ook nog, dan hebben we de toppers in. En hier komt nog zo'n topper.